me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zo komt te like en subscribe en staan hij post notifications. Maar ik moet zeggen, kijk maar subscribe zo. Ja, maar ik zing. Zo nu kijk ik met doos uit de music video weer. Mean Team. Ons moet wel een praat die mannen, ons moet wel een praat dala. Maar ja, gaan doen. Ik zie die man uit de Squid Game inspired music video. We gaan praat die mannen. Praat ik hier kijk. Just live on Oefsha. Ja. Kom ons speel 'n game, begin met jou team te kies. Van ek het al klaar besluit. Ek enter my bitches het altyd bedoes as 'n droom ondersteun. Ons kom van jare uit, kom in my lag net waarheid. Syklus vir games en toe haal ek die kaart uit. Dubbelie flippie klap, maar die pad uit. Honger vir rappers toe wat. Syklus vir games toe haal ek die kaart uit. Syklus vir games toe haal ek die kaart uit. Wat? Like my lunch shape, oh shit. Al my slangen in die bijzaal, so money since 16. En die tummy, ek op een rip in the main team. Op my big shit, no, you gotta stay clean. Kan nie worry with a bitch, jy nooit die. Worry with jou, ek worry with ry nie. Ek het goals om te reach en een level te peak. En my king gaan sien op een daily. As ek in die game is, kan jylle opkuilen. Die pen om me op in die grond te sit. Ek was nooit bang vir een challenge. Ek gooi aan nou 760 om die zak te besit. Plus hak het chommy. En die woord wat ek sê het nog nooit gebrommie. Weg van kamer, but die bitch ek kom om me. Hy is Clyde en ek is een fucking bonnie. Sick. Ik maak hem gerust, laat ik denk ons het vrede gemaakt. En dan maak ik een move op op bro. Hij gaat me zo. Ik heb al die shit al gezien van het voelen zoals déjà vu. Red light bitch, maar ik is die een wat op bezig is staan. Ik beweeg je inch, green light sick. En als ik beweeg, dan beweeg ik met bodies om mij te protect. 4, 5. Wow, jylle wat sê die man? Red light, maar weet jy wat? Jessus, ek sien iemand op business staan. Green light, dan maak ek een move. Hij moet, Jessus, jylle weet wat hy nog nie. Jylle weet nie. Ek wou nou weer Squid Game gekeken het al. Jylle weet seker nie, wat ga hier aan nie. Ek wou nou weer Squid Game gekeken het al, ja. Ik bleef op die mannen react, like op die hele channel gaan wel. Ik op mijn rug, ik hou die game, wat ik win met de zag. Mijn brazige kanten liggen alle mus, nou die zak in die fame en die aandacht zoals niks. Fuck, ik ben zo'n mens, kan rewind. Waar leven nog simpel geweest outside. Waar allemaal mijn brazen nog iets zo geweest. De tijd in mijn leven waar ik er nog smile. Ey, hallo van mijn A-chick, Nike, Young Moses. En ik game maak ik pikeys. Ik maak geld zoals whiteys. En dan ga ik het terug voor die lighties. Aan mijn hoede die owens, die vision of sight. Ik maak geld zoals white, zeg ik terug voor die lighties. Ja, boetsa. Ja, ik ga terug voor zijn community, voor die kennis. Jullie verstaan niet van hij niet. Wat zijn nog op een level gekomen. Yo. Ik denk, je hebt al hij baar gezien. Je hebt al hij gezien in een ander song. Maar maak je zaakjes, klinkt nog steeds warm. Was glaze nou. Hij breekt waarom kan man die bitches die tighty. Clean up die competition fuck a Sprite. Copy mijn moves en ik ken me niet bitey. Allemaal kijk me net zo aan. Dan ben leven ik is achter bodies aan. Ik get shooters, but ik schiet mijn eigen gun. Als ik man ga ik staan als hij aan de plan. Step op een ripper, ik treat hem zoals bubblegum. Heel figure, ik skid met de Tommy gun. We are the booties that you got the warning from. Ask him what you wish he was this morning, bruv. Al my slangen in die bijzaal, so money since 16. En die tummy, ek op een rip in the main team. Op my big shit, no, you gotta stay clean. 4, 5, 6 op mijn rug. Ze wou die game, wat ik win met de zag. Mijn brazige kanten liggen alle mus. Nou die zak in die fame en die aandacht zoals niks.
Wacht. Oh. Dit is van die EP van ik wil zeggen, ik heb die song gehoord. Ja, maar het gehoor wat zei man. Ze breken je B, maar ze is tight. Ze breken je B, maar ze is tight. En W cutscene met die zakken. Medusa, W cutscene. Maar ja, yo. Maar ja, kus. Die mensen alles op een different level. Ik lees wel allemaal. Maar als ik weet de song is slecht, als ik je zie, ik vertel net die waarheid. Als ik kan mij zien, maar ik weet of ze die gaan zien niet, maar. Maar ik praat met alle twee nog niet, ik praat met andere mensen. Hij gaat nog in komen. Want hij is aan early B. Als hij is aan early B, ne? Hij moet ook nog een muziekvideo maken aan early B. Maar ja, main team. Zeg wat jullie denken in de comments. Maak ze om te liken en subscribe. En zet aan de post notifications voor nog video's en delen. En klik maar subscribe zo. Like, see you. Help me! Help me!